Import, export en de rest. Terschelling. Zandhoop tussen Vlie en Borne. Vrijplaats voor wie wat op zijn kerststak had. Bewoond door volk dat zelf de regels wel zou stellen en daarbij vaak de wetten van haar heer vergat. Al meer dan 12 eeuwen lang wordt er geleefd, gestorven en begraven en vonden zwervers overal vandaan aan deze kust de rust, een veilige haven. Zij mengden zich met hen die voor hen kwamen en vormden door de tijd de Schellingerstam, een volk van mensen dat door leven en ervaring de ruimte gaf aan elk die hier van buiten kwam. Veel kroost van hen die hier ooit wortels schoten, vonden geen toekomst op het schrale zand, verlieten het oude nest en zochten hun heil elders en zwierven weg naar het grote vasteland. Met hun vertrek vertrok de jonge aanwas en daarmee ook veel ondernemersgeest. Wat zou het van het eiland zijn geworden als er alleen maar export was geweest? Maar naast de de im van vaste Walse mensen. Zij vonden op dat land te midden van de zee geluk en werk, vervulling van hun wensen en deelden mee in Schellinger wel en wee. Zo woont er nu een volk van vreemde vogels, de rest van wat er kwam en nog van vroeger was. En ieder met het recht zich Schellinger te noemen. Geen onderscheid naar afkomst of naar ras. En overtuigd van het voorrecht hier te mogen wonen en met een knipoog naar hen daar aan de wal, wat voor pracht men daar ook ons kan tonen, wij vinden allemaal der Schelling bovenal.